Deze kittens hier het haast net hoe libben. Ze waren toch een man en een vrouw aantroffen in een doze op een parkeerplak tussen Nes en Wierum. De meesten die de beestjes voelen, hebben de dierenambulance inschakelen. Het is vaker voorgevallen. En ja, je vindt niet altijd alles, maar het is vaker voorgekomen. En wat vind je ervan? Nou ja, ik vind het dus schijnend dat je dieren op deze manier in een doos bij de weg zet. Ik denk misschien een mislukt nestje dat niet de planning was. En dan is het uit wanhoop van we kunnen het niet betalen. En ja, we moeten er vanaf en hopen dat ze toch een ander plekje krijgen. Maar om naar asiel te brengen is te duur waarschijnlijk. En dan denken ze dat dit de beste oplossing is. Nou, hier bij dit bankje heb ik ze dus gevonden. En ja, ik denk meer dat het uit wanhoopsdaad is gedaan. Want ja, ze zetten erbij een bankje neer, zodat wel mensen ze vinden. Alleen het ene is wat ik zeg van ja, weet je, het is 's avonds koud. Als je dat 's nachts doet, hadden deze dieren gewoon geen overlevingskans gehad. De kittens gaan nu naar dieren onder dak dat ze via de grutbracht worden zullen met de flessen en vervolgens de adoptie onbeen worden zullen. Er is wel een zwartelijke ontwikkeling gaande, want Nevers Korst baart het dumpen van beesten hield iets vaker. Hij denkt dat dit komt door onder andere stijgende prijzen voor bijgelijk sterilisatie en castratie. Soms is het gewoon moeilijk, hè? Je weet niet wat je ermee heen kan en ja, dan is het voor sommige mensen moeilijk. En vandaar dat wij ook gewoon altijd advies geven van bel gewoon een dierenambulance en stel gewoon de vraag wat kunnen we doen.